Hoe is het nou? Jullie zingen toch? Hij gaat hem staan. Komt er iets? Heb je niet? We hadden iets Dat wil ik ook zien, man. Gaat ook niet letten. De doos nemen, maar steeds al op te gaan. Hoi, is nog weg! Sneeuwman met je hoed. Wat jou? Hij is netjes nat hoed. Joost, anders helpt het wel. Zag jij dat ook, hè? Kom maar niet te zien. Boter op de boterham, boter bij de vis. Weet je wat ik eten wil? Hadden zomaar. Zondag eten we nasi goreng, maandag eten we soep en brood, dinsdag eten we bakken vis. En toen was het afgelopen.